Hoi allemaal, aanstaande zaterdag is het natuurlijk alweer Valentijnsdag en ik dacht, hoe leuk is het om een Valentijnslook te doen? Ik heb eventjes een ander soort manier van filmen gedaan voor deze look. Dus ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden en ja, ik zou gewoon zeggen heel veel plezier. Ik begin met het aanbrengen van mijn Essence Stay All Day 16 Hour Concealer in de kleur 20 Soft Nude. Ik breng deze aan op mijn hand en veeg hem uit met een kwast op mijn gezicht. Om vervolgens daarna goed uit te vegen met een sponsje. Hierbij komt de foundation wat gelijkmatiger op mijn gezicht. Daarna kies ik voor een coverstick van Essence in de kleur 02 mat beige en die breng ik aan onder mijn ogen en langs mijn neus. Ik vaag hem wat uit met mijn vingers zodat hij goed dekt. Hierna kies ik voor de Stay Natural Concealer van Essence in de kleur 01 of beige en die breng ik aan op de ongelijkmatige plekken op mijn gezicht. Ik veeg hem uit met een concealerkwast van de Issy Paris. Om hierna alles goed in elkaar te laten overlopen, veeg ik het nogmaals uit met het sponsje. Om mijn gezicht af te poederen gebruik ik de Essence Mattifying Compact Powder in de kleur 2 Soft Beige. Op mijn gezicht gebruik ik een kwast van de HEMA en voor onder mijn kin gebruik ik een kabuki. Hierna kies ik voor een bronzer en deze is van de HEMA. Helaas is die niet zo goed zichtbaar door het lichtval. En die breng ik aan op mijn kin, mijn voorhoofd, mijn neus en langs mijn wangen. En ik gebruik hem ook onder mijn kin. Als ik alle plekken heb geraakt, blend ik hem nog even in met mijn kwast waar ik mijn foundation mee heb aangebracht. Zodat hij mooi in elkaar overloopt. Als blush gebruik ik de Essence Blush Up in de kleur 20 Pinky Flow. Deze breng ik aan op mijn wangen.
Hierna kies ik voor een wenkbrauwpoeder die ik echt al een hele lange tijd heb. Dit is een dark brown van de Kruidvat. Die heb ik ooit een keer gekocht, maar hij doet het nog steeds. Ik borstel mijn wenkbrauwen even door om vervolgens de Brow Drama van Maybelline in dark brown eroverheen aan te brengen. Als deze is aangebracht en om het geheel eventjes een mooi effect te geven, borstel ik ze nog een keertje door. Op mijn ogen breng ik een oogschaduwbasis aan van de HEMA om zo mijn make-up langer te laten zitten. Uiteraard even uitvegen met mijn vingers. En dan is deze goed aangebracht. Voor mijn ogen gebruik ik W7 in de Night Smoky Shades Eye Color Palette. Op mijn ogen gebruik ik de kleur Dusty, dus het lichtste kleurtje in het palet. En ik smeer deze ook langs mijn wenkbrauwen. Voor in mijn arcadeboog kies ik de kleur Wonderland. Deze zit naast de kleur Dusty. Het is een mooi roodachtig kleurtje die goed bij Valentijnsdag past. Om mijn ooglook nog wat meer kleur te geven, gebruik ik de Essence All About Candies eyeshadow en ik kies voor het roze kleurtje. Deze breng ik aan op mijn bewegende ooglid, zodat de kleur nog iets meer power krijgt. Om een beetje shine toe te voegen gebruik ik Glitter Essence Pigments Fairy Dust en dat is nummer 10. Deze breng ik aan in de binnenste ooghoeken en deze breng ik ook aan met de speciale applicator van Essence. Om het mooi af te maken blend ik alles in met de blenderkwast van Essence. Als eyeliner kies ik voor de Soft Eyeliner Pen van de HEMA. Hiermee trek ik een recht net streepje, dat ik zelf heel mooi vind. Voor mijn waterlijn gebruik ik de Essence Long Lasting Eye Pencil. Black Fever, dit is nummer 1. Dit vind ik een heel fijn oogpotlood die ik altijd gebruik. Ook deze keer dus. De mascara die ik vandaag gebruik is de Big Bold 24 Hour van New York Color. En dit is
kleur black. Gewoon, die breng ik aan op mijn wimpers. Om mijn gezicht een beetje matter te maken, gebruik ik de Matte Fink Compact Lospoeder van Essence. Dit is nog een oude versie. En deze breng ik aan op mijn gezicht. Met de Mini Me Lip Liner van Miss Porty in de kleur Plum Tart nummer 40 zet ik een lijntje langs mijn lippen. Ik kleur mijn lippen in met een lipstick van Essence 53 All About Cupcake, een mooi rozig kleurtje die goed bij Valentijnsdag past. Als laatste breng ik aan de Essence Stay Matte Lip Cream kleur 1 Velvet Roze. Ik breng deze aan met een kwastje zodat mijn applicator van mijn lipgloss niet helemaal onder de lipstick komt die ik eerder aanbracht. Mijn Valentijnslook is af. Ik wil jullie bedanken voor het kijken en wens jullie een hele fijne Valentijnsdag toe.